Dit karakteristieke café in Baart had net echt de romte. De versoepelingen in de horeca liep je op het eerst tegen gunstig, maar dat smiet hem helemaal neert op. Het is niet beter worden. We blijven met de vierkante meters die we hier hebben. En dat er 1,5 meter opgesoepeerd worden met de twee mensen. Joh, dan blijft er gewoon niks over. Een groot bedrijf die heeft het even makkelijker. Ik denk dat er zulke zaken als dit een soort omvallen. Die 1,5 meter, dat is het, ja. Zie je dat je 4 tafels bij elkaar hebben, dan moet er 1 tussenuit, die andere moet opgeschoven worden. En die ene tafel, die kun je gewoon niet gebruiken. Dat valt dik tegen, ja. En waar die wrakselt met de romte en de regels, is de oor krijgt wies met de versoepelingen. Broodrestaurant Omnia in Drachten, die het 3 maanden dicht, om het verharren net uitkomen om van 30 en later van 100 mensen hier te gaan. Heel blij, ja. Ik denk ook voor de medewerkers, iedereen staat echt weer te popelen om aan het werk te gaan. In ons geval van 3.500 vierkante meter restaurant is voor 30 gasten natuurlijk niet te doen. We kunnen nooit de kwaliteit in onze versheid garanderen en ook niet de beleving en gezelligheid. Als we alle kosten kunnen betalen, als we kostendekkend kunnen werken en onze medewerkers aan boord kunnen houden, mogen wij al heel tevreden zijn.